Hallo mensen, ik ben Max en vandaag gaan we tot de Max bij de nieuwe aflevering van Hoe Maak Je? En in deze aflevering de techniek van de Looping Star. Oké, ik zal jullie als eerst even laten zien wat er allemaal onder het station zit. Wat eronder zit is helemaal links een Train Property Player Exit False en daarnaast een Train Blockchanger Iron Trapdoor. Nou, als jullie de andere video's goed hebben gevolgd, dan snappen jullie natuurlijk, dit is het onderdeel voor de beugels dicht doen. Dus hier zit ook een Wireless Redstone Receiver met LS beugel open. LS staat natuurlijk voor Looping Star. Hiernaast hebben we een uitrangeersysteem. Dus we hebben gewoon een hele simpele wireless redstone receiver met LS uitrang. Die activeert deze, komt hier een torch, activeert deze sign met train destroy. Dan hebben we in het midden van het station, zoals je goed kan zien, een LS start met een train station 5. Natuurlijk een statische, want er staat zo'n uitroepteken daar. Train station 5. Waarom de 5? Nou, dat is natuurlijk dat hij snel op snelheid komt. Dat hij er niet heel lang over moet doen. Want op zich, de snelheid voor de lift hill is al redelijk laag. Dus als je er nog geen 5 naast gaat zetten, dan duurt het echt ongelooflijk lang. Dus vandaar dat ik hem er wel bij heb gezet, want dat is een stuk beter. Dan hebben we aan deze kant een wireless redstone receiver met LS inrang. Met daarnaast een train spawn 10 minecart sign. Dus deze spawnt automatisch 10 minecarts. Precies de juiste lengte die we hiervoor nodig hebben. Daarnaast hebben we in het midden een wireless redstone receiver LS beugel open. En daarnaast zit er een train blockchanger 0. Die haalt natuurlijk de iron trapdoor weg. En een train property player exit true sign. Die ervoor zorgt dat mensen weer kunnen uitstappen. Dus dat stuk is natuurlijk voor de beugels open. Dan gaan we even kijken bij de command blocks en signs en redstone en dergelijke die dat allemaal mogelijk maken. We hebben helemaal hier in het hoekje hebben we RSC LS poortjes. Omdat je de sign diagonaal zet, komt hij dus hier terecht. Dat is een beetje fout neergezet, maar het werkt. Het werkt. Als hij geactiveerd is, wat hij dan doet, is hij zet een wireless redstone transmitter met LS port. Zet hij aan. De receivers zitten allemaal onder de poortjes. Als ik deze weghaal, zie je daar, er zit zo'n receiver met LS port. Dus als die aangaat, powert hij deze blok, waardoor de gate open gaat. Is wel handig als je poortjes werkt. En aan deze kant, hetzelfde als bij de Condor, een transmitter met LS blok. Natuurlijk dat het startsysteem wordt geblokkeerd op het moment dat de poortjes open zijn of de beugels zijn open. Dan hebben we aan deze kant alles voor signlink, namelijk variable edit LS poortjes set. En dan in het rood geopend en hier in het groen gesloten. Natuurlijk moet je hier een torch neerzetten zodat hij hem invert als dit wordt geactiveerd. Zet hij deze aan, zet hij deze uit. En als dit uit is, zet hij deze uit, zet hij deze aan. Precies wat we moeten hebben. Dan hebben we hier de beugels. Dus we hebben hier een redstone command met LS beugels. Die komt hier een torch, die powert deze aan en powert dit uit. Want ja, het is hetzelfde geval als bij de poortjes, alleen is dit even wat duidelijker aangegeven. Dan hebben we hieronder een wireless redstone transmitter met LS beugel open. En boven een wireless redstone transmitter met LS beugel dicht. De ene de beugels open, de andere de beugels dicht. Dan hebben we hier, bij als degene open gaat, als deze is geactiveerd en de beugels gaan open, dan hebben we hier een variable edit LS beugel set NC geopend. Ook in het rood natuurlijk, omdat dat eigenlijk niet goed is. Dus je kan nog niet starten dan. En boven is het omgekeerde in het groen gesloten dat hij goed is. Als hij geopend is, wordt ook hier LS blok geactiveerd. Dan skippen we deze nog even, gaan we eerst naar deze. Deze is... Oh, daar staat hij. RSC LS uitrang. Dus dit is natuurlijk degene die ervoor zorgt voor het uitrangeren. Wat hij doet, hij plaatst hier een torch. Deze command block zet hem automatisch weer uit, want dat is geen togglebaar iets. Dus we moeten hem altijd uit hebben. Die zet ook gelijk naast repeater, zet hij deze sign aan die onder het station staat. Hetzelfde geldt namelijk voor inrangeren. Dus je ziet hier ook staan RSC of LS inrang. RSC of LS uitrang. Dan gaan we nu kijken naar het startsysteem. Heel simpel eigenlijk. Het is best simpel.
Hier hebben we hier een wrestle command met LS start. Die plaatst hier een torch. Zet automatisch dit kanaal weer uit. Want ja, het is geen toggelbaar iets. Dus we moeten hem maar één keer via een puls hebben. Dan gaat hij door deze blok. Door dit blok. Door dit blok. Standaard Minecraft physics. Als je een repeater plaatst, gaat hij door dit blok heen. En wordt dit allemaal zo geactiveerd. Waardoor deze sign geactiveerd wordt. Dit is de sign die het uiteindelijk laat starten. Maar we willen hem niet altijd kunnen laten starten. Dus we hebben hier een... Ik kan het alleen heel moeilijk zien. Een wireless resident receiver met LS blok. Dus degene die hier, zeg maar, zo wordt verzonden. Wat deze doet is, hij duwt deze piston weg. Waardoor er geen blok meer staat. Waardoor deze resident signaal niet meer door kan. Dus dit signaal wat binnenkomt, dat wordt dan hier tegengehouden. Want hij heeft geen blok om doorheen te gaan. Dus hij kan niet verder. Wat hij ook gelijk doet, is als deze wordt geactiveerd, gaat er hier een variable edit ls start set nc afgewezen aan. Dit is natuurlijk de variable die onder het start signetje staat, waar dus af te lezen is dat hij dus afgewezen is. Afgelezen dat hij afgewezen is. Dat is een hele kleine tongue twister, maar dan weten we dat. En aan deze kant is juist het omgekeerde voor toegestaan. Nou, hartstikke leuk alles, het rest en dergelijk. Maar ik ga het natuurlijk even in de praktijk laten zien. Dus ik ga hem eerst even uitrangeren. Kijk, zie je, is meteen weer weg. Dan gaan we hem inrangeren. Hey, leuk. Dan gaat hij hem automatisch centreren, omdat we dus een train station in het midden hebben staan. Gebruik je car station, heb je dat niet. Want ja, die pakt alleen maar het voorste of het achterste karretje. Kan je zelf kiezen. Dus daarom vind ik train station voor zulke dingen altijd heel fijn. Dan gaan we kijken naar de... Kijk, hier alles is dus gesloten, toegestaan. Alleen maar groen, helemaal mooi. Dan openen we de poortjes. Nou, dan wordt die rood. En die wordt ook rood afgewezen. Nou, poortjes zijn dus open. Beugels zijn nog niet open. Dus we gaan de beugels nu openen. Hoppatee. Geopend. En je kan gewoon instappen. En als ik hem even dicht doe. Die gaat erin. Kan je er niet uit? Oh. Wow. Ik kan eruit. Ho. Ho, dit gebeurt normaal nooit. Wat is hier? Oh, ik zie het al. Oké, wat ik nu doe. Ik zie nu al zo'n foutje erin. Wat we moeten doen is deze zo meteen verplaatsen. Dus dat ga ik nu niet even doen in het tutorial, maar ik leg het even uit. Deze verplaatsen, want op het moment dat je een train inspant, dan staat dit karretje niet ver genoeg, waardoor hij hem, zeg maar, onder die sign goed komt te staan, waardoor hij hem pakt. Kijk, zoals je ziet, hij staat net iets meer over de helft naar deze, niet naar deze. Dus hij ziet hem eigenlijk hier niet staan. Maar als je hem weer een ritje geeft, dan komt hij weer wel goed te staan. Dus vandaar dat ik het zo even heb getest. Maar in principe, dit is een train sign en dit is een train sign. Dus die kloten niet met elkaar, dus je zou hem ook even op kunnen schrijven. Ga ik niet doen, want dat is heel verwarrend. Maar dan snap je dat. Oké, dus je zou in theorie... Niet uit kunnen stappen. Oké. Dat is helemaal goed. Oké. Gesloten. Nu zijn ze dicht. Dan gaan wij de bordjes dicht doen. En hij staat op toestaan. En dan kunnen we hem laten rijden. Nou. En dan gaat hij hier dus de lift op. Maar ik heb dus geen player enter aan of uitgezet. Dus ik zou gewoon kunnen instappen. Want ja, hey, dat kan gewoon. Moet ik dus niet vergeten dat ik niet kan uitstappen. Scheelt ook weer zometeen een klooi bij het station, maar het is wel heel prettig. En dan gaan we de lift heel op. Ja, ik heb ook de speeds overal in de achtbaan al grotendeels neergezet. Dus dat zijn dingen die je zelf moet doen. En ook bij de remmen staan dan train, property, max speed size. Maar goed, dat heb ik al zo vaak laten zien dat het best wel... het is best wel logisch hoe je dat allemaal moet doen. En dan gaan we dus hier naar beneden... En dan komen we in het hele mooie iconische halfrond en de looping van de loopings. Ik vind het eigenlijk wel jammer dat hij er niet meer is. Dit was wel mijn allereerste achtbaan die over de kop ging. Waar ik in ben geweest. Ik weet nog zo goed, heel vaak in schoolreisjes durfde ik nooit een achtbaan over de kop. En nu, ja, nu is denk ik niks te heftig voor mij. Ik vind het heel vet. Ik vind het ook wel jammer dat deze achtbaan toch weg is. Want ja... Het is gewoon onderdeel van mijn jeugd, weet je. Het is, ja. Dus dan vond ik het ook wel leuk om dit gewoon na te maken. Nou, de hele baan heb ik inmiddels geskipt. Oké, we gaan door en dan schieten we alweer de rem in.
De remmen, die weet ik nog heel goed, die gaan best wel langzaam. Want ja, wrijving en zo. En het is best een oude baan. Dus hij neemt heel langzaam. Snelheid neemt heel langzaam af. Dus dat heb ik ook nagemaakt. Ja, en dan is het laatste bochtje in. Waar je nog eens een trein neer kan zetten. En dan alweer bij het station. Zo simpel is die layout. Maar toch, op het moment van de opening vroeger. Toen deze net geopend werd, heeft het zoveel losgemaakt bij mensen. Het was echt, echt vernieuwend. En dat, ja, is wel heel vet. Nou, en dan zijn we aangekomen bij station. En wij kunnen gewoon... Oh, kijk, zie je, nu kunnen we dus niet meer uitstappen. Dus omdat we er nog eens extra overheen reden, nu kan dat wel. Nu pakt hij wel. Dus dan moeten we RCLS... nee, beugels. Hoppatee, kijk, dan willen we ook weer uit. Dus ook al doe je het niet met de sign, kijk, hier verandert ook nog steeds alles. Dus even om het te laten weten. En dan kunnen we gewoon hier met de uitgang hier naartoe. Eigenlijk moet je dit dus doen met van die pressure plate zo. Hoppatee. Kijk, ook weer niet die kant op. En dat was alweer de Looping Star uit... Ja, letterlijk was de Looping Star uit Slagharen, want hij staat er niet meer. Dus dit is echt de basis van techniek. En wil je zelf allemaal nog extra dingetjes uitbreiden? Ja, natuurlijk. Dat mag je doen. Wat ik eigenlijk met deze video's doe, ik geef jullie de basis. En wat jullie er verder mee doen. Dus bijvoorbeeld de details, bijvoorbeeld met de trap omhoog en al die vlag en dergelijke. Dat maak ik allemaal niet, maar dat is allemaal, that's up to you. Jullie mogen dat zelf namaken als jullie dat willen. En ik leg gewoon uit hoe je de basis maakt. Dus ik wil jullie hartstikke bedanken voor het kijken naar deze video. Als je een leuke video vond, laat dan even een blauw duimpje omhoog achter. En abonneer op mijn kanaal. En dan zie ik jullie volgende week weer bij een nieuwe achtbaan.